Middelweg het Angus met Martijn van Loo. En het woord van u is bint. Weet je wat een bint is? Een bint, dat zou ik niet weten. Nee. Een slips? Oh, een bint. Ach ja, nu snap ik het. Wat zegt u, een slips? Een slips. Een ander Limburgs woord ervoor. Ja. En welke gebruikt u? Welke van de twee, slips of bint? Ik draag ze nooit. Ik draag alleen maar truien en t-shirts dus. Maar wij zeggen altijd slips. En gebruikt u die zelf ook wel eens? Heel af en toe. Dan weet ik een bint. Dat is echt, het is Limburgs, maar ik vind het meer Nieuwhaags plat, een bint. Ja, gewoon een stropdas. Dus u zegt echt, u bent gewoon trouw aan stropdas, niks met bint, niks met slips, alleen stropdas. Ja, nee, het woord, toen u het zei kwam het weer. Ik ben gewoon een Limburger. Vroeger werd altijd gezegd een bint. Maar dat wordt niet meer gedragen, nee. Nou, ik denk dat het een beetje op de mode is. Ja, want de Klaus is daarmee begonnen. Prins Klaus. Die heeft hem afgedaan. En van dit niet af, gelukkig, is dat... zo is het toch niet gewoon meer, hè? En wat is de favoriete knoop van de bint? De dubbele. Hup. En de ander. Als je het aangeleerd hebt en je hebt een beetje handigheid erin, dat is niet moeilijk. Ik kan het nou nog zelfs, als het zou moeten. Dus, Wat is de favoriete knoop? de dubbele. In plaat ducht u de bindum, wa? Ja. Vindt u dat mooi? Ik heb geen bint om, nee, maar vindt u dat mooi als een man een bint draagt? Ja, is heel mooi. Correct. Mooie kleding. Ja. En welke kleur? Heeft u ook nog een voorkeur van kleur? Motiefje misschien? Nee. Pas bij de haren of bij de ogen van de man of bij het pak, de kleur. Vroeger maakte hij er de blitz mee. Vandaag de dag wordt hij alleen gedragen bij speciale gelegenheden. Ik heb het natuurlijk over de bint. Het is eigenlijk een nietszeggend woord, al weet iedereen uit Parkstad dat je het over een stropdas hebt. Naast het woord bint wordt slips ook heel vaak gebruikt. Deze term is in een groter bereik in Limburg en zelfs in Brabant te gebruiken. Het woord bint wordt ook nog steeds gebruikt in een uitdrukking. Iemand bij de bint pakken, oftewel even iemand ertussenuit pikken. Er bestaan ontelbaar veel verschillende soorten binden. Met motief of zonder of in een bepaalde kleur, maar ook in verschillende vormen, zoals bijvoorbeeld het vlinderdasje. En dat noemen ze in veel Limburgse dialecten ook anders, namelijk non de juke.